gaan aan de buitenkant kijken naar Joël Barros. De man met plaat nummer 941, Ruben Mars. Dan gaan we naar de andere Hoogland, Bjorn Hoogland. We gaan naar de man, even kijken. De laatste ook een Marsje natuurlijk, logsprinter, Tom Mars. We gaan naar de nummer 2 van het afgelopen jaar. En dat is Paul van der Leij. En als laatste aan de binnenkant namens FCC De Vaart, Ruud Bosch. Finale promotieklasse, heren. Wie verslaat bal van der Leij? Ja, als hij zo start geeft hij zijn kans. Ruud Bosch aan de binnenkant misschien. Van der Leij, Bosch, Van der Leij, Bosch, ja hoor. En dat zal een verrassing zijn. Het zal een verrassing zijn als we Ruud Bosch hier als eerste krijgen. We zijn Ruben Mars kwijt en die hadden we toch ook wel verwacht in die strijd om de eerste plek. En de tweede verrassing is daar, Tom Mars. Dit zijn de uitslagen waar we vanochtend niet voor getekend hadden. We hebben geen Kenneth Pinkster, geen titelverdediger. Die is nog geblesseerd, die loopt nog op twee krukken. En is Ruud Bosch dan de eerste leider in deze promotieklasse? Komt er nog een aanval van Tom Mars aan de binnenkant? Tom Mars aan de binnenkant of wordt het toch Paul van der Leij? Nee hoor, het wordt Ruud Bosch. Daar zal hij vanochtend zelf ook voor getekend hebben. Die deze promotieklasse heren op zijn.